monsieur, maak ik goddelijke oer. Het begint nu van spas, dochter in was. Ben aan mijn koer, ben aan mijn koer, ben aan mijn koer. Ik weet het niet. Hey. Hop. Wacht. Wacht, gooi me ding. Hop. Gooi nog eens terug, gooi nog eens terug. Ik heb toch daar. Ja. Hop. Hey. Wacht. Hop. Ja, wie goed. Gooi nog eens terug. Dat is niet. Ja. Hoppa. Hoppa. Kom voor spelingen. Doe gaan. 1, 2, 3, aan! Allee, hop. Hoppa, Donnie! Hop. Donnie! Hoppa. Allee, hop. Hoppa, hop. Hoppa. Allee, hop. Donnie. Allee, hop. Hoppa. Doekje. Hop. Stop. Kom maar, concentreer je. Kom op, hè. Allee, hop. Moeilijk. Stop. Sorry. Ja, kaart. Pak een kaart. Wacht, ik draai. Ja. Ik kijk niet. Niet kijken. Pak een kaart. Nee, kijken. Even kijken. Heb ze? Ja. Kom eens in. Roffel. Schappenzes. Ja. Heb je ze gezien? Ja. Laat maar zien. Ja, klopt! Ja! Donnie. Grande finale. Grande finale. Moeilijk. Niks te denken. Gewoon. Woe. Grande finale. Concentratie. Donnie. Zielig. Ja. Hoppa! Dat is Donnie! Anthony!
Paulus! Wat is het voor een kromme van een rotzooi? Dan lijkt dat hier gaat in Maastricht gaat te verpieteren. Zo'n enorme prachtige zaak, dat hoort toch gewoon toes in Remun. Ja! Want in Remun is het de dood. En vaste loving je ziet, mooi je zoon. Eén over één met duizend vrienden. Vaste loving in Remun. Hey! Maastricht met zijn friedhof, best een aardig plein. En nooit de Primark en een weer te stopt de trein. Er leidt Ikea en Sittard het Sint-Joep. Maar het allerschoonste stukje Limburg is er een munt zonder stoepen en optocht. Is het te doen? Vaste lovende zien, mooi je zoon. Eén over één met duizend vrienden. Vaste lovende Remun. Ja! Zit je dit gewend, ja? Alleen maar bij ons. En als de piel in brand steekt, heugt het best oké. Het heuvelland is ook wel leuk, maar voor een dag of twee. Het bergenland is prima voor een fietser en als ruim. Maar het allerschoonste stukje Limburg is Remun. Is het te doen? En vaste lovende zien, hoor je zoon. Eén over één met duizend vrienden. Vaste lovende Remun. Het Stasi op het Schwabelplein, de kade en de Steinenbrug. Oosterding ook ophelt, Remun dat is geluk. Remun dat is geluk. In Remun is het te doen. En vaste lovende zien, hoor je zoon. Eén over één met duizend vrienden. Vaste lovende Remun. Op de boot is één en over één met al mijn vrienden. Vaste loven in Remun. Vele danken. Zo zingt er maar de stem van Limburg. Welkom bij de Stem van Limburg. 3 kandidaten strijden om de eer van de meest vergeten stem van onze provincie. Hier is de eerste kandidaat. Al jaren staat hij op de planken en hij beschikt over een gouden hart en een dito kerkje. Maar hij is het beu om elke week naar broeloften en partijen te moeten zingen. Tijd voor het echte werk. Hij verovert in zo'n menig bejaardenhuis de harten van de meisjes. De vraag is of deze Tena-Lady-killer ook vanavond onze kritische jury kan overtuigen. Hier is kandidaat nummer 1. Dat zit bij ons in de familie en dat is ze niet meer dood. Zelfs dan Nelle noemen Willy, gewoon met de vaste loven doet. Dat zit bij ons in de familie, August kleinste apenkap. Die hebben allemaal hetzelfde noorden en de landen en de toegang wie en schap. Wat wie een Limburger, zo zingt er maar de stem van Limburg. Nou, vertel dus, stel de eens vuur, waar komt je vandaan? Ik ben Tij, ik kom uit Tegelen. Ach, Tegelen. Ach, heerlijk. Ja, dan ben ik goed bekend in Tegelen. Ja, ik ben namelijk jarenlang de hoeskapper geweest van Chantalleke Jansen. En Huub Stapel, wie nog in de volle kop horrel. Nee, maar het is zo zich staan. Dan maakt ze een volwassen indruk. En ook de horen, die zitten erg leuk, moet ik zeggen. Maar, wanneer ik die eens even onder hen zou noemen, dan kunt er nog wel nog het vuil schoenen zoet. Wil ze voor mij kiezen, en dat had ze gedaan, kies ze voor ervaring. Die man wel niet gaat de repetitie in de SM-kelder zitten. Ik ben niet zo gecharmeerd van de hoorkleur, van de klankkleur.
Ik vond die ook net zo geknipt voor het repertoire. Ja. Dan ben ik eerlijk moet zeggen, ik vond het nieuws. Ja. Nee. Ja, nee, luister Ron. Ja, het publiek was schijnbaar duidelijk erg enthousiast, maar ik heb ook niet gedraaid. Oh, nee? Nee, maar weet je waarom niet? Nee. Het is zo overduidelijk te horen dat zich nu niet uit Remun komt. Oh. Ja, nee, maar ik bedoel, we zijn Remun het gewend, hè? Wat dan? Ja, we hebben Big Benny en we hebben best wel kwaliteit. Oh, ja. Niet alles. Sorry, jong. Ja, goed. Ja, Johnny heeft gedraaid, dus pak toch in godsnaam De Johnny best maar. bemigende team, jong. Kom eens heen dat ik eens even knoevelt, zo'n keel. Weet je wat, ik snap toch al vlot even de cola in de dark room. Ik bedoel in de blue room of in de red room. Want dat ding is vast. Oh, heerlijk. Dat heet me mich, wa? Ik ga naar binnen. Ik ga voor. Oh, De kandidaten die tot nu toe in de voorrondes de meeste indruk heeft gemaakt, komt uit het zuiden van Nederland. En hij heeft, zoals hij zelf zei, al ruime podiumervaring. Ze hoopt in deze battle der zilveren stemmen de jury te imponeren. Hier is kandidaat nummer 2. Song from far, and someone play the honky tonk guitar, where all the lights will go out one by one. The people join the song, and the wind takes it away, where the Mississippi rolls out. Lovers found a place they like to be. How many times before the song was ending, love and understanding everywhere around. And I go, do you mean mistakes? Mississippi, I remember you. Een nieuw in het blad. Ik wil weer de vogel zingen in het regen. Lakken die ik nooit meer vergeet. Ene dag denk ik daaraan terug. Die nachten vol geluk.
fantastisch. Ja. Oh joh, ja, ik heb ook als eerste gedraaid. Oh joh, ik vind het zo fantastisch, maar die komt me zo bekend voor. Ja. Ken ik dich niet in een andere samenstelling? Ja, maar dat is heel lang geleden. Dat is, ik zing dat liedje al 40 jaar. Al zo lang? Al zo lang. Dus dat liedje al zo lang? Achtergrondkoor van Beppie. Achtergrondkoor. Ja, Zo zegt het. maar Ik was het. ik zou geen van de kandidaten wel een schip mee willen huren. Ja. Kun je wat meer zingen nog? Ik hoop het. Ja. Misschien staat het. Ja, laat eens komen. Georgie, your love reminds me of a song. Die van Pussycat! Ja, weet ik het wel. Ja, Tony van Pussycat. Ik schaam mich dat ik die net direct herkend hou. Oh, maar ik mis de scheiding. Mag ik het vragen? Hast du dich misschien laten helpen aan het zingen van de kiezen? Zwieg Sonny. Hij bedoelt natuurlijk dat je nu moet kiezen. Oh, zo, ja. Ja, zeg, luister, Tony. Ja. Zoals je weet, hè, ben ik ook een echte country girl. Wat, hè? Doe? Ja, ik ben een echte country girl. En ik voel ook dat wij meteen een instant band hebben, zo, hè. Dus ik dacht dat wij, als wij samen zouden gaan werken, dat dat wel een hele spannend koppel zou kunnen worden. Dus, nou, vooruit. Wie kies je? Huur toch een zomer voor dit zingen, joh. Nou, ik vind het wel spannend om een coach uit Roermond te hebben. Yes! Ja, Dus ik kies voor Nederland. Dank u wel. Wat fijn, ik ben blij met jou, hè. Dank je wel. Nou, ik zie je straks, hè. We drinken er nog een. Nou, gefeliciteerd, Tony. Je bent door naar de live-rondes. Ja. Wat? Naar de live ronde. Dat is een permanentje. Een blijvertje. Ja, denk ze. Nu deze kandidaat heeft gekozen voor het team van Netteke, zijn we benieuwd naar onze laatste kandidaat van de Stem van Limburg. Zij komt uit het wilde noorden en zit al jaren vast aan een zangpartner die er steeds de tweede stem laat zingen. Ach. Het wordt tijd dat ze zelf eens in de schijnwerpers treedt. Hier is kandidaat nummer 3. Ik heb een veldboeket geplukt, dat stijde bleu alleen voor dich. Een klaverbleedje van gelukje. Dat is nou jammer, zeg, schat. Bist je Jans van de Wap? Je hoeft toch niet nerveus te zijn. Kijk eens, we zitten toch maar onder ons, hè? Sorry, Ja. ik heb hier zo naartoe geleefd. Ja, dus u is er ook zo prachtig retro uit. Ja. En ik zou die dode puntjes eens erop laten knippen. Ja, en volgens mij gaat ze ook gewoon je zijn nummer te pakken. Nee, ik ben gewend om met een partner te zingen. Ja, alleen is ook maar alleen. Waarom? Misschien dat vuur samen eens een stukje kunnen zingen. Wat, hè? Doe met een vrouw. Ik kan wel een steuntje in de rug gebroken. Ik ga me zo. Hoe komt ze eigenlijk vanaf? Tegelen. Tegelen? Dat kan ik kennen. Ik zeg alleen maar... Sauna Club Daddy's Hobby. Oh, loopt dat een tegelen? Ja, ik kan alleen maar lichamen onthouden. Ja. Zullen we dan eens proberen of we samen een stukje kunnen doen? Proberen? Dan gaat zingen met die vrouw. Maar wacht eens even. Onder een oude eik sleed ik mijn ogen en lustig naar het verhaal van de wink dat ik mijn leven lang al koester. En vertelde van Limburgs land, hoe ik geworden ben wat ik ben. Dat is het schoonste stukje wat ik op deze wereld ken. Alle heuvels, alle dalen en ook dat holle peetje, waar menig jongen kus gaf aan zijn allerliefste meidje. Want ik ben zo trots op dich,
Limburgs land, vaderland. Mijn ganse leven hand in hand, mijn hart verband, trots op Limburgs land. Zoek eens de wind, het Limburgse land, van onder naar boven, zo langs de waterkant, waar ik geboren ben. Du bist mijn vaderland, ik ben en blijf een deel van dich, aan dich mijn hart verpand. Het water, de hei, het goddelijke leven, Du bist een lieve deel van mij, mijn naam zal ik die geven. Want ik ben zo trots op die Limburgs land, vaderland. Mijn ganse leven hand in hand, mijn hart verband, trots op Limburgs land. Want ik ben zo trots op die Limburgs land, vaderland. Mijn ganse leven hand in hand, mijn hart verband, trots op Limburgs land. Ah, goeiedag. Aha. Had u een afspraak? Had u een afspraak? Wie bitte? Ob Sie eine Absprache haben bei der Haareschneider, Ja. Sie sind der Chef hier. Nee, ik ben niet de chef, ik ben de Johnny. Toch scherp, hè? Wer sind Sie? Ich bin Dieter Koblenz. Kijk, ik ben de baas. Zeg maar de Führer. De De Geschäftsführer. De Geschäftsführer, ja. Das bin ich. Ja. Ich habe einen Auftritt hier. Ja. Okay. Ich komme dann draußen und das ist ein bisschen Sauwetter da. Meine Friseur ist mich ein bisschen durcheinander gegangen. Ach, und ich nee. möchte mal sehen, Eine ob jemand was Coupravage, sehe ich, ja. Ja, dan zou ik zeggen, plaatsen Sie gewoon. Das mache ich lieber selber. Echt waar? Ja. Oh. Feuer! Feuer! Jong, dit is meer een coupe soleil extreem. Super toll! Ja, sicher. Seht ihr denn auch? Meine erste große Liebe war mein Mutters Föhn. Jeder rief nach, dass die Haare
ist schön. Der König von der Disco und ein Superstar. Ein richtig geiler Typ, ja, ich war wunderbar. Super toll. Super toll. Ohne Klasse geht die Party nicht los. Super toll. 7-mal pro Woche geh ich zum Friseur. Die wissen haargenau, wo die dahin gehört. Ich setz mich in den Stuhl, sie seift die Haare ein. Fang richtig an zu reiben, es muss sauber sein. Super toll. Super toll. Ohne Klasse geht die Party nicht los. Super toll. Alles pipapo. Ich bin der Horst Hannover, nicht nur so und so. Den Haaren in den Wind in meinen Cabrio. Bin ich wieder tipptopp für ein neuer Show. Super toll. Super toll. Ohne Klasse geht die Party nicht los. Super! Super! Super toll! Guten Abend, Fans und Fansinnen, Mans und Womens, Hoogheden en Leegheden, Eleganten en Olifanten, Prominente en Incontinente. Hallo, Maastricht! En ik ken ook als hallo Friedelin van hallo Maastricht. Ja, wat zal er waarom verroeren dat ik hier ben. Jongen, ik geef mezelf al welkom bij de scherpe Johnny en de roze Ronnie. Mijn naam is professor meester Dr. Friedel. Ik ben spasminister voor vastelovens en andere ernste zaken. Ik ben de baas in Den Haag op het ministerie van WHO. Van wiekserij, horerij en striekerij. Ik ga nog hier van mijn illustreerde Limburgse spasminister Vuurjängeren mitgebracht. Er was zo goed, jammer genoeg niet. De Flugschießer hand Asyl aangevraagd in Den Haag. Ze zijn gevlucht naar Den Haag. De stad is hermetisch afgesloten. De binnengrenzen zijn zo. Ze moeken zich niet meer, men huurt ze niet meer. De ganze Welt steht in Brand. En op de schwarmende Schrotthof van de Hollandse politiek, daar speelt der Keizer Rutte op zijn jammerlijke kwetsbul. Ach, was ik maar bij moeder thuis. Jongen, dat werd niks meer. Jongen, dat werd niks meer. Dat werd niks meer. Geef mich maar het Angela. Wir schaffen das. Jongen, wenn der Herr al in de Perus ist, dann ist der Frau Merkel Mutter Jottes.
En de hand voor Hollandse christ-katholische schienheiligen niks meer in te brengen, jongen. De oranje zomerstof kunnen we al inpakken. Voor verluzen nog met ringelen rosa. Ik reeg me al zo veel op. We houden het over mijn vuurjenger. Ja, mijn vuurjenger. Ze zaten Friedel, we kunnen niet komen naar Maastricht, maar kunnen ze ons wel afmelden. Ik zei, jongen, dat doe ik hier. Dat doe ik hier op de eerste plaats van professor Ricardo O, de M. Hij is zwaar gestraft. Hij moest nu voor straf werken. Hij blaast nu heider Johnny de Horen uit de nek. Onder het motto blazen. Of je blazen werden. Dat is de nieuwste medicijn. En vanuit de Onno. Alias de pufetige putser van Maastricht. Voetje kraven in een hukje. Hij moekt zich niet meer, verreurt zich niet. Hij had zijn moel voorbij geputst. En het klaafwief Albert had hem dat puste gegeven. En een beetje grof vuilje zat. Ja. Ja. Nu is het afgelopen met de flikken van Maastricht. Ja. Ja. En dan nog de Joep Jozef van Rij. Hoor. De El Rij. Hoor. Nu nog een grootste moel. En voor had ze een motto, bouw je maat. Wenn droes kunt, wat bij mij drin kunt, dan kom ik ergens terug waar ik nooit met droes kom. Ja, leef nu onder het motto, niet elke honk, die kan zien, is een zierhonk. Zal dat is nog een tegen mij gaan moeten kijken. En met rijden, maar moet het ijzer smeden, wanneer het hees is. Dat is nou wie laatste vuurvrouw komt. En dan de vuur doorstong en mijn vrouw het Friedel, jong, als je het naad ziet. Ik zei, ja zeker, waarom? Zegt ze, ja jong, des naad wil ik hem dan zo richtig de janse naad van katoen hebben. Ik zei, prima, ik ga alle tijd kijken. Klasse zit de buurvrouw, daar kannst du op de honk passen. Ja. Ja, jongen, het zijn de hongsjoren. Het zijn de hongsjoren, het ziet verheden de keerts verbrannt. Wat nutzt zich de schönste vrouw, wenn ze niet meer weet waar ze woont? Verzundert de hong en verlossen ze niet meer kaal plukken wie de iertje de beste plofkip. Zo wie hij bij de kapper. Dan betaalt zich een rebboeze lief en huurt de meest zwekloze en nutsloze stomme kaal van de wereld. Bijvoorbeeld vraagt er Johnny. Hast du vroeger een pony gehad? Zo, dat is niet zo mijn slagharen. Hè? Ja. Of de Ronnie, hast du ze al lang goed? Zo, nee, niet, ik had ze al ons goed lang. Maar nu dan is al langer korter. Of dat net kan zo'n arme mens met een platenkop. Ja, besser kaal wie ja jeng hoor. Ja, nu over ponies verlang je leien je kalt. Het stond al in 634 voor Christus. Dat kan er nooit uit over, dan ga je in de herjot. Ja, er stond in de Bijbel geschreven, zit me op het dood paard, stieg dan af. Jongen, stiegt af u, slis het leven in de arm. Jef jas, jef oes, laat het rollen. Sparen is oesgestaltje nissen. Spaar niet bis het spier is. Niet je rennen met 88 jaar, wie mijn opa. 88 jaar horen wie het trouwt. Wie het trouwt met de verpleegster van de naadskar. 18 jaar wordt dat, joh.
18 jaar. En naar de hoedsitsnaad kunt de opa fris en monter kunt die trap eraf. En hing er hem strompelen te Sister Nightcare op het zangvlees. En het kon nog graag uitbrengen, 44 jaar heb je gespaard voor de broerlofszaten. En ik had het voor Jeltje weer. Ja, maar de opa was een uitzondering. De opa was een uitzondering. Sparen is niks voor spasmakeren. Sparen is voor dinkeren. I save today. I save tomorrow. I save geen kloete, jongen. Zo lang nooit je dat. Doet dat anders ding kot nog. Denk liever ja niet nog. Verraven hoe we voor hij beneden zitten. Het gereedschap zelf op, jongen. Steeds met een hammer in heng. Kunt immer wel weer een keer in de nagel langs. We houden ons de nagel zelf in de kop, jongen. In de eienkop dugt hij zelf op piercing. Nemen ze dat. En iedereen het daarover zie je. Ieder ook de intiem piercing. Ook de intiem piercing. De kafferjongs hij niet meer een allerbeste kameraad. Die hadden een trekhok. Als intiem piercing. Hij sleeft zijn auto nu zelf af. En zijn vrouw het tuurtje had een brostpiercing. Dat is richtig schön, zit hij is een brostpiercing, zit alleen, maar had het me gewoon met poetsen kratsen in dat pakket. Jongen, snap u vast, wie hij zit, snap u vast in de piercing van de buurvrouw. Je heeft de jek in de hang, pak de flabbezerij onder de arm, knieft de kats ook wanneer het lid brandt. En zo wie mijn vriend de Heinel immer zegt, verkleiding als badebuut en los die voorloven. En dat kan voor over het diepste zielverkeer van de Limburgse vasteland in het algemeen. En de wereld immer zo ram in het bijzonder. De wereld had zich geänderd nu. De wereld had zich veranderd. Verkallen over de moderne wereld. De moderne, een andere wereld, een nieuwe wereld. Waar de lui zelf voor een broerlof vieren, wanneer ze de 25e maal getrouwd zijn. Ja. Een andere wereld wie vroeger. Vroeger waar de ouderen nog 4 kinderen houden. Nu hadden de kinderen 4 ouderen. Nu is het meer wat je weet, nu is het, ik hoef het tenminste juist in de zaal net uit te leggen had, dat kreeg je nog met je maat. Ja. Ja, ik ga netjes zeggen welke kreeg. Vrouwen vroeger je computer. Vrouwen niks, je Nintendo, wie ze kunnen zeggen, JSM. Ja. Dat houden we niet. We houden vrung. Vrouwen vrung. En wenn voor een beetje aan de leven willen proeven. En voor een beetje leven, dat komt er vast niks ravel aan uit het internet. Dat jong niet vermoeden toe met de lingeriefoto's uit de weekkamp. Ja. Ja. Dat is waar. En wees dan precies op welke bladzijde het is. Jongen, we houden niks van je. We houden jongen vaste loppen, we houden jongen met dammekoeien en Johnny, jongen Ronnie, net, we houden niks. Dat euro was nog een jaar. Ik kreeg mijn eerste JSM, kreeg ik 35 jaar worden. 35 jaar, kan er nooit. Ik ben 34 jaar onbereikbaar geweest. Onbereikbaar. Het inzicht wat vroeger bij ons heen online wordt. Dat wordt de wijs van de oma. Jongen, vroeger, het had niks met de dammekoets te doen, maar wees toch, vroeger koets het toch met eng vrouwluids onderbox. Ja. Koets de ganse fiets poetsen. Ja. Ja.
En heutzutage is alleen nog maar de stender. Ja. Ik verdwaal af. Dat kan het frekken, wenn man maar Spaß hat. Had er nog even ziet? Had er nog vroren? Ja, het kan doen. Het kan doen. Nee, jongen, het is een geweldige. Ik zag aan u maat wietsen en riskeer en wünschigheid en daar werd alles voor, jongen. Verlossen is niet meer door de vleddige charismes bezeken. Dat dun van hem, al hangt er wel de neven slappe krom, jongen. Ik neem het wel eens 50 tinten ries. Ken je dat? Die burger en die films. 50 tinten ries, ken je dat? Waar had die burger gelezen? Ik kan terug de vinger opsteken, Janne ziet het. Had het geholpen, mevrouw? Nee, die kan zo je lezen, die burger. Vrouw, die zaten aan mij. Friede, lees die burger, er stond zagens erin. Ik vang niks aan. Alleen maar over vrouwen met lak en leer. Vrouwen met lak en leer. En de meeste mensen vingen dat überjail. Weet je ook waarom? Daar ruikt de vrouw een nieuwe auto. Dat is het. Dat is het. Jongen, dat je het nergens meer van. En ik ga het de laatste over met de bisschop van Romein. Dat is een jonge mens, staat helemaal vol langer mee. Dat is ja je probleem. Ja. Friedel zitten, de Welt heeft angst voor ons zien. Wenn Adam en Eva Chinezen waren. Ik zei, bisschop Chinezen? Ja, zeker Chinezen zitten. Die hebben er appellossen lekker en de slang op je jessen. Ja. Dan moet er voor zijn vuurbillen nemen, jongen. Het is een gekke Welt, een Welt waar de vrouwen langer leven, weil ze de tijd die ze verliezen met file parkeren. Die kinderen voor zijn herrie terug. Het is een Welt van de opgeblazen lof. Van de gebakken lof. Het is een maagbare Welt. Het is een waar de siliconen brust zich langzaam opleuzen, jongen. Waar Bimela Andersson, ik wist niet of je hem kent nog, van de Bijkwatsch. Dat had zich het vel over de oren lassen struiven. Het vel over de oren. Dat ziet nou uit als zo'n vies verschrompelde Kölsche leverwoest. Vies, jongen. En mijn vriend, de Heini, daar had zich het vet oesterboom, jongen. Het vet oesterboom. Had er zich in de bakken lassen spritsen. Dat jeet het. Dat jeet het, jongen. Een jonge oeze zie je. Nu wist ik ook waarom ze kerk kwamen zeggen, dus is oes wie een vod. Nu, het is een wel overigens meer voor het uiterlijk interesseren als voor wie voor oes zien. Dat de huurt zo gaat in de kleedkamer. Zij komen voor jullie, maar in namiddag wellnessen. In de derm 2000. Skarubben en pielen en schillen. Jongen, van je overal wellness. Mensen als eerste in de Buurdorfs. Tello, ja. En Hutse das. Illepelerieren zich. Wie is dat? Wie? Ja, illepelerieren zich. De mannen al, jongen. De kerels illepelerieren zich al. De Heini, de vrouw, dat mij Friedel zit, dan moet ze die ook van die vrouw engageren. Ik sta van een jaar in badkamer. Ik ben zelf al nu, ben ik met allebei de poeten, ben ik getrouwd. Ik had dan een vriendin van een vriend, als mijn vrouw, had ik 15.000 euro geleend voor de totale umbouw, de totale make-over. En nu kan ik mijn geld niet meer terug, jongen. Ik weet niet meer wie het uitziet.
Ik wist niet meer wie het uitziet. Ja, dat... En jij dat lijkt me niet gelukkig, nu. Het moet ook voor dich zien, hoor. Ja. Ja, dat is de waarheid. En nu is angst en dan is dat cirkel rond. En nu zijn de dag van de waarheid. Wat mag u? Wie wij zitten en zit kink en een zwakker. Zit er hij niet aan mij. Wenn ik het Frieda voor die gekink mag. Zijn van de familie? Ik zei, nee, dat stond verkeerd. Lief dames en heren, werkt om te leven. Verjuist niet te leven. En ja, leeft lieter. Maat onzin. Doe dom dinger. Werd onaanständig oud. Verander het klima. Hang nu voor mij per 3 braunherringen in de ventilator. En zie je lof, en je nis op de altaar van de onzin. En dan lagen voor hij zitten bij alle nu 111stemmig. De lagen alleen, dat had je een zin. Lagen alle nu en maat hu, dat begin. Dat is weer engelenmuziek en hemmelsgezang. Freude, schöner Götterfunken en grosester Dank. Allah, Halleluja, los schalle de laag, red uns der Himmel en van jeder dag. En laag je zusammen, jullie zielig en vroeg, met bimmel en bammel en die klokken die loeien. Roept dan die heilige woord in deze zaal. Lang leven ons Limburg en de rest is egal. Wat kilo van mij? Het is heel erg werk. Oh, werk man. Wat zag je, meneer? Wat kilo van mij? Is het een vriendendienst? Vriendendienst. Minister. Hey, vriendendienst, hallo. Ik kom uit Remunje en ik weet wat een vriendendienst voor problemen op kan leveren. Maar voordat een vriendendienst bewijzen is, stroomt er aardig het water door de roer. Wennen überhaupt bewijzen werd. Ik doe alleen maar vriendendiensten. Oh. Geen vriendendienst, dan vriendendienst. En voordat ze weet, dat is een probleem. Ik geloof niet dat ik dat wil horen, wa? Ja. Let niet op hem, minister. Het is goed zo. Bedankt voor de schöne woord. Ja. Darf ik misschien nog een bunker voor de decla? Voor de... Ja. Nee, nou, dan niet. Kom maar, ik loop even met de gemet. Dag. Oh, zit ik hier met het werk. Dag, meneer. Tot later, dag. Oh, daar rammelen me helemaal de eierstokken van. Wat een man, wa. Moet ons rugje. Heerlijk, volle zwees. Du fällst voor alles wat stinkt, wa? Ja, en zelfs dich waarom. Ziet ze nu wel dat er ja niet zoveel verschil is tussen een man en een vrouw? Nou, die paar centimeter maken wel verschil. Johnny. John. Ons kunst du bij mij terug met hangende puurtje. En dan best wel froh dat ze wat samen met mij is. Genau weer Piet Bambergen met de lange en de Rijte Gooier met de klingen. Of Snip en Snap. Of Paul en Leo. Of Tij en Marie. Marie. Hey Marie. Tij en Marie? Zit je weer een biljet? Ja, Marie. Dat had ik voor dich geregeld. Ik had maar gezegd dat ze wel een koppeltje zijn. Ze zijn waar bij kennen voor en ook weer een relatietje hebben. Kijk, Marie. Ach, wat maak je toch allemaal uit? Ik heb me omgekleed. Hallo, waar zijn die hennekes? Hallo!
weer overal aan. Kom en geef me die handje, dit is mijn ventje. Ik wil die hand heel gauw tegen mij aan. Behelp me. De handjes vast te haaien, behelp me. Hij moet de test nou, behelp me. Samen een feestje bouwen, behelp me. Oh, zien die Henneke, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Henneke, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Hennekes. Wij hebben er zin om te springen, wij blijven dan zingen. Handjes op een of pak terug lekker vast. Huur ik nou weer een skallen, wat steeds ze te lallen. Gooi die heng in de lokaal uit de kast. Behelp me, ik wil die handjes zien. Behelp me. Zwijn met die zwijers, behelp me. Heb ze alle tegen, behelp me. Oh, zien die Henneke, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Hennekes, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Hennekes, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Hennekes, halle, halle, halle. Halle, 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 halle. Oh, zien die Hennekes. Hier met dich. Zo, Oh, had ze hem ook gevangen? Wat zijn ze samen?